Zo, beste luisteraars. Goedemiddag, u bent afgestemd op de enige echte. Dit is Standvaste Radio Worldwide Streaming, zeg ik altijd. En we gaan gelijk met de deur in huis vallen. En dan heb ik natuurlijk de eer, zoals ik het eerder aangekondigd had, om de voorzitter van het DNA vanuit Suriname helemaal op doorreis in Nederland, de heer Marinus B, te verwelkomen. Meneer Marinus B, welkom. Voordat ik met meneer Marinus B ga praten, die is nog eventjes iets aan het onderzoeken, zie ik. Heet ik welkom de heer Maknak, voorzitter van ABOP Nederland. Meneer Maknak, hoe gaat het met u? Gaat goed met mij. Hoe gaat het met u? Ja, altijd prettig om in zo'n gezelschap te zitten. Dus dat biedt relaas en hoop en al dat van soort zaken. Dat betekent dat we bezig zijn. Ja, het geeft rust in deze COVID-pandemie. Absoluut. ABOP Nederland, uw voorzitter van het parlement. Hij is ook ondervoorzitter van de ABOP, toch? Ja. Nou, hij is secretaris. Hoe bevalt het om hem weer in het land te hebben? Ik vind het geweldig dat hij weer Nederland heeft aangedaan. Het is altijd prettig om met de heer B te praten en te babbelen. En ook gezien zijn werkzaamheden dat hij verricht daar in het DNA. Dat doet hij zeker met veel elan. En hij weet goed de rust te bewaren. En dat heb ik onlangs nog kunnen merken. Dat bij afwezigheid van de heer B. dat het toch iets anders gaat. Ja, ik heb een beetje een voorgesprek met u gehad. Het is niet om de anderen teniet te doen, daar niet van. Nee, zeker niet. Maar op het moment dat meneer B. zelf niet de voorzittershamer in de handen heeft. En hij vervangen wordt, dan merk je toch dat in de DNA alles een beetje links en rechts gaat. Ja, het is gewoon, het is gewoon wat het is. Meneer B. is gewoon, heeft de leidende rol daar. En het is door iedereen geaccepteerd. En vandaar ook dus dat hij ook dat diepe respect krijgt. Het is net hetzelfde als je op school zit en de juffrouw die moet even de klas uit. En dan krijgt iemand anders even de taak om op de klas te moeten letten. Weet je. Dat gaat niet altijd goed. Daar lijkt het een beetje af en toe op. Maar goed, we hebben er zelf. Meneer B, hoe gaat het met u? Ja, met mij gaat het prima. Goedemiddag. Goedemiddag. Aan de luisteraars van Standvaste Radio. Ja. Worldwide. Want ook in Suriname is Standvaste Radio goed beluisterd. Ik voel me zeer vereerd om wederom hier te zijn. In dezezelfde constellatie. Bijna een jaar geleden waren we hier. Toen was het koud. Nu is het fris weer. Dus het doet helemaal goed. Ondersteund door mijn policy advisor, meester Dr. Soes Bali. Welkom, meneer B. Nou, u heeft het een beetje in de intro al gehoord. Wij zitten hier in Nederland, de heer Maknak en ik. Maar wij volgen de DNA-vergadering. En wij hebben geconstateerd op het moment dat u, niet, dat u even vervangen wordt. Dat het, ik wil niet zeggen dat het in de soep loopt, dat niet. Maar de autoriteit die u uitstraalt als voorzitter. De afwezigheid is dan behoorlijk te merken. Hoe kijkt u daar naar tegenaan, zou je dit opmerken? Nou, ik vind dat de vervangers van mij ook een geweldige job doen. Dat zijn we met u eens. Ja, maar. Maar iedereen op zijn eigen manier. En we waarderen dat, respecteren dat ook. Want het werk kan je niet alleen doen. Dus we hebben een hele goede samenwerking en we proberen, hoe moeilijk het ook is, want het is niet een makkelijke job, om 50 andere babbelende, pratende mensen. Ja, u zegt het heel netjes, babbelend praten. Ja, rust te laten bewaren. Ja, is een politicus, ieder vanuit zijn eigen perceptie. Wilt een bijdrage leveren, soms in acht nemen van de spelregels, soms buiten de spelregels, maar uiteindelijk moeten we een job samen klaren daar. Ja, en u zit daar ook echt voor om ervoor te zorgen dat het echt binnen de perken blijft, hè? Binnen de grenzen, want je ziet dat mensen constant de grenzen opzoeken en u weet dat aardig goed terug te manoeuvreren, meneer B. Heeft u daar soms hoofdpijn van als u 's avonds thuis komt? Niet alleen 's avonds thuis komt, ook tijdens de vergadering kan het behoorlijk oplopen, maar dan neem je een schorsing.
zodat de rust terugkeert. Wat wij ons afvragen als kijkers, hè, want ik ben een vaste kijker. Het is hier dan een laat tijdstip, maar dan zit ik er ook echt voor. Hè. En dan krijg je die mooie, dat zwarte en die gele blaadje, ja. Plaatje voorgeschoteld en een leuk muziekje. Ja. Wat gebeurt er dan tijdens die schorsing? Nou, soms kan het zijn dat we intern aan het onderhandelen zijn. Want uiteindelijk hebben we allemaal één doel, werken voor het land. Maar het is soms verschil van inzichten. Dus soms is het goed om buiten de camera's met elkaar te praten. Understanding te vinden. Soms vinden we elkaar en het houdt stand. Soms vinden we elkaar en wanneer we weer in die openbare zijn, zie je dat leden zich niet meer houden aan die afspraken. Soms wordt het verwijt gemaakt van fractieleider en u houdt u niet aan de afspraak. Soms zeggen de fractieleider, de voorzitter houdt zich niet aan de afspraken. Dus is een politiek spel. En dat spel kan soms hard zijn, maar uiteindelijk wanneer we vandaar vertrekken, krijgen we het gevoel dat die job geklaard is of soms het zou veel beter kunnen. Hoe hou je bijvoorbeeld die twee dingen gescheiden? Hè? Want u zegt we zijn met z'n allen daar om voor het land te werken, maar ondertussen merk je dat er heel veel politiek bedreven wordt. En die twee zou je eigenlijk op dat moment eventjes terzijde moeten proberen te schuiven om echt daadwerkelijk voor het land te gaan. Ja, dat beloven we elkaar altijd en plechtig weer. Maar uiteindelijk zie je dat soms partijpolitieke belangen boven gaat dan het algemeen belang. Maar door middels van praten vinden we soms wel een middelweg. Okay. Trouwens, het besluitvormingsproces kan soms unaniem geschieden. Maar als dat niet lukt, dan wordt het bij meerderheid besluiten genomen. Dus absoluut. Er is altijd een uitweg. Nou ja, laat me in ieder geval bij zeggen dat ik wat dat betreft een enorme fan van u ben, hoe u het doet. En het is niet alleen al sinds u voorzitter bent, maar daarvoor al viel u al behoorlijk op in het parlement met uw gedegen uitspraken en die onderbouwde feiten. En ik wil hetzelfde als wat meneer Maknak net beaamde, we hebben het samen erover gehad. We willen u echt de complimenten doen voor het werk wat u verricht en de autoriteit die u uitstraalt en de kalme manier waarop u het uiteindelijk, hè, hele verhitte situaties, toch in goede banen weet te leiden. Ik ga even contact maken met mijn co-redacteur, als het goed is om te knoppen, Dennis Lapar. Dennis? Ja, goedemiddag, heren. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Dennis? Beste heer B, van harte welkom in het programma Business Talks, want ik neem het nu over van Ray, want u bent in de studio van Radio Stamvaste, ja. Maar tijdens dit programma van Business Talks zullen wij een aantal zaken met u bespreken, met u goed vinden. We hebben het wel gecommuniceerd heel breed in onder de luisteraars, hoe het programma zou zijn. Ik zal de luisteraars allereerst onze excuses aanbieden, want wij waren geprogrammeerd vanaf 3:00 zaten de luisteraars te wachten. Dus beste luisteraars, excuses voor de vertraging. Want u weet, meneer B. is recentelijk pas gisteren volgens mij gearriveerd in Nederland. Dus dan kan het in het verkeer een beetje hectisch verlopen. Nogmaals, meneer B., van harte welkom in het programma Business Talks. Ik weet niet als u bent geïnformeerd, maar in het eerste uur is nu een beetje ingekort, zullen we praten over ondernemen in Suriname. En in het tweede uur zullen we de lijnen opengooien, dan zullen de luisteraars inbellen en allerlei vragen aan u stellen. Voordat wij inderdaad de lijnen opengooien, zullen wij twee mensen aan het woord laten. Een speciale gast uit Suriname, die zal even bellen en met u praten. Dat is de heer J. Palatsing. Hij is voorzitter van Hart voor Suriname. En als het goed is, Ray, is meneer Palatsing onder de knop? Ja, bij deze. Meneer Palatsing, welkom. Goedemiddag allemaal daar. Goedemiddag Dennis. Goedemiddag Ray. Goedemiddag, voorzitter. Ja, goedemiddag. En voorzitter van ABOP in Nederland, de heer Gilmore Maknak. En als het goed is,
is de secretaris van Hart voor Suriname, Renjen Aklu, ook aanwezig. En de heer Ravin Surujbali. Allemaal welkom in de fantastische uitzending. Wat ik eigenlijk, ik ga niet aan het woord zijn. Ik wens de voorzitter, de heer Surujbali, een heel veel succesvolle dagen. En ik hoop dat, de voorzitter bagage vol ideeën, kennissen, et cetera, meeneemt naar Suriname. Voorzitter, heel veel succes. En ik hoop dat je, ik weet dat er een heel drukke agenda u hebt. Dat is vandaag de uitzending. En ik denk 2 september gaat u een heel grote bijeenkomst tegemoet. Daarna gaat u, heb ik begrepen, een etentje in een kasteel aangeboden. Dus u hebt het heel erg druk. Ik wens je heel veel succes. Ja, dank u wel. Ik ben u ook dankbaar voor uw bijdrage geleverd aan het tot stand komen van deze activiteiten. Weliswaar wil ik vragen, zoals ik eerder heb gedaan bij voor aanvang van dit programma, om in plaats van 2 uren het te maken tot 1 uur en 15 minuten. Ja, we hebben niet echt het moment kunnen krijgen om te rusten en die dag is super druk nog morgen en de andere dagen. En ja, ook mee te nemen dat we straks terug moeten rijden naar Amsterdam. Oké. Nou, dan gaan we alles een beetje vlotten. Is goed, meneer Palatsing? Ja, dank u wel, Ray. En heel veel succes. Ik luister mee. Dank u wel. Dan gaan we weer even terug naar Dennis. Dennis, ik ga zo meteen contact maken met de heer Hiralal. Dat doe ik nu. Ja, best goed. Ondertussen... Als meneer Hiralal wil bellen, Ray, dan praat ik nog even tegen meneer B. Ga je meneer B, ik heb inderdaad begrepen dat u uit Amsterdam bent gekomen. Hè? Ja. Dat u niet maar 1 uur en 15 minuten de tijd hebt. Ja. Dat zal wel lukken. We zullen alles inkorten. De vragen die wij hebben zullen we dan voor dit moment skippen. Want we zullen wel de luisteraars aan het woord laten komen. Mm-hmm. En mochten de luisteraars niet bellen, dan kunnen we nog even over een aantal andere onderwerpen praten. We maken wel 1 uur en 15 minuten vol. Ja. Ik weet, Ray zal de tijd in de gaten houden. U kunt mij helaas niet zien, meneer B. Maar jaren geleden hebben we elkaar ontmoet in de Gadri. In restaurant de Gadri aan de waterkant. Ja. Ik liep naar u toe, want ik zat met een delegatie van ondernemers aan tafel. Ja. En ik maakte kennis met u. Ja. Ik weet niet als u mij nog voor de geest kan halen op dat moment. Nu zou dat een beetje moeilijk zijn. Moeilijk, ja. Moeilijk. Maar ik liep naar u. U was parlementslid en ik zei tegen u, meneer B, ik volg u al jaren in het parlement. En wat Ray zei, dat hij een fan is van u. Zo ben ik ook een fan van u altijd geweest. Zo vanaf het begin als parlementslid. En ik volg u altijd als u de vergadering leidt. En ik ben zeer blij dat Suriname u gekozen heeft tot voorzitter van het parlement. Dat wilde ik gezegd hebben. Ja. Verder wil ik ook gezegd hebben, ik heb, en dat is 59 jaar geleden, heb ik gewoond in Mongo. Mm-hmm. U komt ook uit Mongo, geloof ik, hè? Geboorteplaats. Geboorteplaats, ja. Ja. Ik heb daar gewoond en ik ben op school geweest, op de RK-school daar, een lagere school. En ik heb gewoond, mijn vader was politieagent, dus ik woonde tegenover de familie Waaldijk. Mongo vond ik altijd een prachtig, als u weet, een plaats om te verblijven. Diverse culturen, Javanen, Hindustanen, ik noem ze nog steeds Creole hoor, Marons, het zegt de Afro-Surinamers. Maar het was een gemengd, altijd een gemengd, en dat was heel plezierig om zo te leven in Mongo. Ik weet niet nu op dit moment hoe het is hoor, want ik ben jaren niet meer geweest in Mongo. Maar Mongo is een plek dat in feite echt weer ontwikkeld moet worden. Dat weer zo'n prachtige stad wordt, hè, in Suriname. Ja, daarin geloven we ook. U weet dat de vicepresident ook daar woont. En
Vanaf hij vicepresident is geworden, heeft hij de ontwikkeling van dit stadje, Mungo, ter hand genomen. Er is een achterstand vanwege verwaarlozing, maar gezien het tempo waarmee je zaken aanpakt, denk ik dat we over 4 jaar veel verder gaan met Mungo. Die diversiteit kwam vanwege het feit dat je toen Suralco als dominant bedrijf aanwezig was. Dat is steeds minder geworden, minder Javanen, maar ze zijn er nog. Die groep Hindustan is veel minder geworden. Heel dominant is de groep Marons. Vanwege die historie met die dorpen rondom Mungo. Correct, dus dat is het, maar het is nog leefbaar en het wordt leefbaarder gemaakt. Leuk, leuk om te horen. En wij van onze kant uit Nederland, en vandaar dat zullen we alles doen om het weer ook te laten bloeien qua toerisme, qua, qua landbouw. En in het kader van landbouw, de agrarsector, hebben we onder de knop de heer Hiralal, die de inleiding zal verzorgen over de agrarische sector. Hij heeft een mooi plan geschreven en dat wil hij even zelf aan u toelichten. Ik geef graag het woord terug aan Ray. Ja, en Dennis. Dan kan je meneer Hiralal welkom heten. Goed, Dennis. Bedankt tot zover. Oké. Ja, ik ben er. Meneer Hiralal, welkom. U bent live in de uitzending. Even kijken hoor. Hoe gaat het met u? Heel goed. Ja. U klinkt een beetje ver weg. Praat u misschien via de luidspreker of zou u misschien... Ja, zal ik gewoon via de headphone praten? Ja, heel graag. Okay. Ja, oké. Okay. Is dat nu goed? Ja, dit is beter. Meneer B, u kunt hem goed verstaan? Ja. Ja, meneer Hiralal, aan u het woord. Welkom. Oké. Ik zou beginnen met het groeten, geachte voorzitter van de Nationale Assemblee van Suriname. Goedemiddag. Goedemiddag, meneer Hiralal. Roy Hiralal uit Diemen. Ik zal eerst een kleine inleiding geven voordat ik naar de vraagstelling ga. Suriname beschikt over enorme agrarische potenties vanwege de aanwezigheid van goed, vruchtbaar, ongebruikt land en water. Suriname kan daardoor uitgroeien tot een groot agrarisch toeleverancier van de regio en de rest van de wereld. Recent heeft de president nog aangegeven dat hout, goud en olie een dag op zullen raken, maar de vraag naar goed en veilig voedsel zal altijd bestaan en blijven groeien met de groei van de wereldbevolking. Daarom wil hij met zijn team, samen met jullie, volop inzetten op agribusiness in Suriname en terecht ook. Daarop inspelend heb ik een grootschalig agribusinessplan uitgewerkt en aangeboden aan FDI Bibis. Het plan zal extern gefinancierd worden. Voor grond zou de staat als deelnemer moeten inkomen. Het plan, indien goed geïmplementeerd, kan jaarlijks tussen de 50 en de 60 miljoen US dollar per district aan exportwaarde opbrengen. Echter in praktijk, ondanks de enorme aanwezigheid van grond, blijkt het zeer moeilijk om landbouwgrond van de staat toegewezen te krijgen. Let wel, in Suriname is maar 0,4% van al het land in cultuur gebracht, in tegenstelling tot Nederland 31% en Brazilië 7%. Intussen ben ik 6 maanden verder met het indienen van mijn voorstellen en heb nog steeds geen uitsluitsel van FDI Bibis ontvangen. Met de huidige perikelen met betrekking tot grondconversie en grondbeleid zie ik wederom kansen en mogelijkheden voor productieverhoging, werkgelegenheid en welvaartsverbetering via agribusiness onbenut. Mijn hoofdvraag. Wat is uw visie op inzet van grootschalig agribusiness in alle districten van Suriname ten behoeve van productieverhoging, werkgelegenheid, welvaartsverbetering en voedselveiligheid? Dank u. Dank u wel. Alles wat u daar naar voren hebt gebracht, zijn dingen die we al jaren met elkaar zeggen dat het moet gebeuren. Er is altijd zelf een droom geweest dat Suriname voedselschuur moet worden van het Caribisch gebied. En ik denk dat de regeringen die zijn gekomen en de regering van nu ook dat heeft opgenomen in hun strategisch ontwikkelingsplan.
Maar natuurlijk, zoals u weet, de uitvoering is nog niet echt tot zijn volle wasdom gekomen. Maar dat u bezig bent met het ministerie van Bibis om gedaan te krijgen uitvoering van uw plan. Ik denk dat ik elke bevoegdheid mis om dat traject te bespreken. Ik zou weliswaar willen aangeven dat indien we na dit programma met elkaar in contact treden, ik kan vragen naar de specifieke knelpunten en vanuit mijn verantwoordelijkheid kan proberen om daartoe een bijdrage te leveren. Want de oproep is vaker gedaan om het proces van herstel te ondersteunen. En ik vind, zoals u het in een nutshell heeft gepresenteerd, dan denk ik dat het mijn goedkeuring krijgt om ook een bijdrage daartoe te leveren. Maar natuurlijk weten we niet waar de knelpunten zijn. En ik zit niet in de uitvoering. Ik heb een controlerende rol als Nationale Assemblée. Maar vanwege het feit dat ik deel ben van de coalitie, zal ik of wil ik me helpen inzetten om waar de knelpunten zijn naar te kijken om tot snelle implementatie te komen. Nou, over 2 dagen spreken we elkaar face-to-face. Dan hebben we een kennismaking, ja. Sowieso. Ja, dat is geweldig. Dan kunnen we dat contact opbouwen. Ja. En ja, het grootste probleem blijft grond. Het toewijzen van grond. En voor de rest zie ik, ten aanzien van financiering, zijn er nog genoeg partijen op dit moment die willen investeren. Alleen zonder grond kan ik ook niet bij de financierder. Ja. Nou kijk, wat dat betreft willen we ondersteunen, maar weet u wat er soms zich afspeelt? Vanaf deze regering heeft overgenomen, en ik denk ook daarvoor, zijn er mensen die komen met geweldige plannen, er wordt efforts ingestopt en uiteindelijk wordt er niks van. Begrijpt u dus? Maar dat brengt met zich mee dat misschien juist de potentiële uitvoerders niet serieus worden genomen. Ja, ik sprak laatst, ik zat samen met de vicepresident met een groep uit Amerika. En hij maakte ook die opmerkingen van, zie dat ik vicepresident ben geworden. Heb ik gezeten met een aantal investeerders. Ja, goede intentie. En als ze weggaan, hoor je bijna niks meer. Dus hij zegt, als er niet een gedegen plan van uitvoeren is, wil hij bijna niet meer zitten met mensen die met plannen komen om te zeggen van luister, we willen dit, we willen dat, maar uiteindelijk is het een waste of time, begrijp je? En dus maar, u heeft een Surinaamse roots, dus ik ga ervan uit dat u... Dat is een van de belangrijke... Ja, en dat moet meegenomen worden in de beoordeling. Ja, oké, okay. Prachtig. Oké, okay, nou dank u meneer Hiralal. Ja, dank je. Ik hoop dat u voldoende toegelicht bent geworden. En inderdaad, ik begrijp ook dat er ook heel veel gelukszoekers zijn. En ik weet ook van uw intenties zo'n beetje. Dus ik hoop dat dit tot een goede koppeling komt. Ja, dank je. Dank u. Meneer Dennis Lapar, je bent er nog? Goedendag. Oké. Okay. Ik ben blij met het antwoord dat u heeft gegeven aan de heer Raal. Ja. De heer Raal is een Surinaamse Nederlander, klopt, geboren in Suriname. Mm-hmm. Dus, maar vandaag wil ik het ook hebben met u over een Suriname die nog steeds in Suriname woont. Mm. En die Suriname die heeft een fantastisch mooi project, die heeft eigen grond. En die wil een product verbouwen. Ik zal het product niet noemen, want ik heb dit niet vooraf met hem afgestemd. Maar hij heeft grond en hij is op zoek naar financiering. En we hebben al met de Trustbank gesproken in het programma. Ray Daas en ik hebben het besproken in het programma van Business Talks met de heer Jim Rassam. En de heer Jim Rassam zegt, er is inderdaad een belangrijke man gekomen uit Saoedi-Arabië. En die meneer wil ook in feite de landbouwsector stimuleren in Suriname. En hij staat in feite garant om die producten af te nemen. Dat is niet zo als de Suriname de kans krijgt om
zijn producten te telen in Suriname. Dan kunnen ze afgezet worden, kan het overgenomen worden in Saoedi-Arabië. Nu is het zo, en daar komt het, de financiering. U weet het, de mensen, u heeft het over de mensen die met mooie plannen komen uit het buitenland. En dan zeggen ze dat ze geld hebben en dan hoort u niks meer van ze. Oké, dat geloof ik graag hoor. Ik ken de mensen ook. Maar nu praten we echt over een Surinamer die nu in Suriname zit en die een grond heeft en iets wil telen en afzetten in Saoedi-Arabië. Dus de koppeling afzet, telen en afzetten in Saoedi-Arabië. Alleen struikelt hij met de financiering. Het geld is er niet. En toen dacht ik, wacht even, Suriname krijgt straks van de IDB 500 miljoen. Daarvan die 500 miljoen zou in feite 25, want praten over financieren om te beginnen bij die meneer, van 25 miljoen. Wat vindt u van het idee dat er bijvoorbeeld als de 500 miljoen loskomt van de IDB, dat zulke projecten ook gefinancierd kunnen worden uit het geld met een bepaalde constructie hoor. Over de constructie zullen we het niet hier hebben. Maar dat moet toch te doen zijn om 25 miljoen los te krijgen. Wat vindt u hiervan, meneer B? Wat ik vind, kijk, u praat over mogelijke middelen die nog moeten komen. Die zijn er nog niet. Maar als er vergevorderde plannen zijn en u hoorde net meneer Hiralal die praat over gebrek aan grond. En deze meneer zegt, ik heb grond. Hij heeft grond, ja. Waarom zouden die twee partijen niet kunnen samenwerken? Die ene heeft geld, die andere heeft grond. Ja, dus ik vind... En afzet. En afzet. Dus mogelijk moet het de lijnen naar de overheid niet als eerste gesteld moeten worden. Maar private samenwerking. En ik vind, om heel eerlijk te zijn, dat Surinamers onderling niet al te graag met elkaar samenwerken. En daarin moeten we verandering brengen. Ja, private samenwerken moet het zijn en private public. Ja, en als nu we weten dat Suriname in een financiële crisis zit, zou ik primair willen kijken, wat zijn de private mogelijkheden? Ja, en zoals het gepresenteerd is aan u, zou het ook kunnen gepresenteerd kunnen worden aan financierders. Want we horen vaak, er zijn financiële middelen ter beschikking. We horen vaak over diaspora-kapitaal. Ja, dus ik zou eerder op zoek gaan naar die middelen om alvast te starten. Ja, meneer B, het is zo over diaspora-kapitaal, daar willen we inderdaad een andere keer over praten. Maar vandaag de dag is het zo dat ik zit te denken, wat de IDB, ik heb namelijk in een staandus vandaag gelezen dat de IDB, de president zegt, de IDB, dat er dan met 500 miljoen komt voor projecten. Mag ik u vragen waar die 500 miljoen dan worden besteed straks in Suriname? Nee, dat weet ik nog niet. Dat is een beleidsaangelegenheid van de regering. Ja. Maar is dat voor de productie, die 500 miljoen, dat de bedrijven worden opgestart in Suriname? Ik ga ervan uit, gezien ik de presentaties van de president een aantal keren heb gevolgd. Hij zegt, het gaat productie moeten stimuleren. En maken die Surinaamse bedrijven, dus echt dus mensen die iets willen opstarten, de Suriname zelf hoor, dus kans om ook daar uit het fonds te trekken? Ik ga vanuit van wel. Ja, oké. Okay. Dan ik hoop het hoor, dat het zo gaat, dat dit bedrijf, want hij heeft afzet in Saoedi-Arabië, en hij heeft een gedegen businessplan, het ziet er geweldig uit. Maar één, luister, ja. Dus... Soms we horen deze verhalen, maar niet altijd worden ze zuiver gepresenteerd. Eén, als ik grond heb, ik heb een goede businessplan, ik heb afzet, kunt u toch stappen naar de banken om het te financieren? Want daarvoor zijn de banken ook. We hebben landbouwbank, we hebben commerciële banken en we hebben ook fondsen, ja, bij verschillende banken. Dus... dat is ook een mogelijkheid om in plaats te wachten op de overheid. Want dan verliezen we tijd. Ja, nee, klopt. Vandaar dat ik zei dat we
dat ik hem gestuurd heb naar de Trustbank Amana. Precies, ja. Om ja. daar te bespreken, maar ja. het ging om een financiering van 25 miljoen euro. En dat is niet veel geld. En ook, kijk, de banken hebben ook de deskundigheid om u te begeleiden in uw bedrijfsvoering. Ja. Het bedrijf is van die meneer, hoor. Het is zo. Ja, dat bedoel ik. Wat wij doen, meneer B, hier vanuit dus Fijne Suriname is mijn organisatie, Stichting Fijne Suriname en Radio Stamvaste, is om dat, de promotie te verzorgen, om bedrijven naar Suriname te krijgen, om remigranten naar Suriname te krijgen. Dat is de enige taak. En we zorgen natuurlijk voor wat adviezen. We geven de mensen adviezen. Mm-hmm. En zij moeten uiteindelijk, inderdaad wat u zegt, in Suriname goed verder worden begeleid door de consultants of door de banken die ze daar hebben, de mensen, de deskundige mensen die ze daar ter plekke hebben. Yeah. Maar goed, ik heb het begrepen van meneer B, wat u heeft gezegd. Ik wilde op een ander onderwerp stappen. Ook natuurlijk zitten we... stellen we ons beschikbaar indien hij behoefte heeft aan een gesprek om misschien verder de zaak te helpen begeleiden en koppeling te maken met de verschillende instituten en overheidsfunctionarissen, dan zijn we beschikbaar. Ja, zeker. Heel fijn. Ja. Dat is fijn. De ondernemers die in Suriname willen beginnen, zeg ook de mensen die een bedrijf hebben die iets willen starten in Suriname, die zeggen dat het proces te lang duurt. Ja. Hoort u ook de geluiden? Ik ben helemaal eens met die mensen. Kijk, easy doing business. Daar op die internationale indexlijst scoren we heel slecht. We moeten gaan kijken ernaar. En ik ben blij dat dat ook is opgenomen in een herstelplan. Omdat... businessmensen komen met hun financiën en willen snel een business opzetten. Als je dat niet doet, we hebben gezien dat we al een aantal belangrijke business opportunity hebben gemist. En mensen hebben uitgeweken naar Guyana. Ja? Dus we moeten, als we investeerders willen aantrekken, daaraan gaan werken. Vanuit mijn rol als voorzitter van de Nationale Assemblée wil ik ook samen kijken naar wetgeving. Als er geen belemmeringen op basis van onze wetgeving zijn, dan moeten we gaan voor versoepeling. Dennis, ik wou even inhaken, meneer B. Ik heb gisteren ook iemand gesproken die eigenlijk 14 projecten bij elkaar heeft verzameld, waarvan hij 3 heeft ingediend bij Bibus. Maar hij krijgt nog niet, na al die maanden niet eens een antwoord. Dus dat is wel een zorgpuntje. Je zou minimaal verwachten dat hij zegt van nou goed, het is aangekomen. We gaan er naar kijken. Die klacht hebben we gehoord. En ik denk dat het ook de aandacht heeft van de president. Oké, prima. Dennis, ga verder. Ja, meneer B, ik ben blij met het antwoord dat u gaf net. Ik wilde nu in feite niet te veel vragen meer stellen in zaken het ondernemen in Suriname. U heeft dan echt heel veel al beantwoord. Ik wilde de lijnen laten opengooien nu door Ray. Ray, ik geef graag het woord even aan jou terug om de lijnen open te gooien. Of zal ik even nu verder praten? Nee, is prima. Ik moet de lijn vrijmaken, hè? Dus ik ga jou bedanken en ik gooi de lijnen open. Prima. En dan als de mensen klaar zijn, zet me weer, want dan weer heb ik nog 2 onderwerpen straks. Dat zijn maatschappelijke onderwerpen die ik met meneer B wil bespreken. Prima, Dennis. Dankjewel. Okay. Dank je. Doei. Nee. Ja, meneer B, we gaan eventjes een plaatje inlassen en daarna ga ik de lijnen openzetten. Ik praat nog even verder met meneer Maknak, ondertussen heel, heel kort. Ik overval hem een beetje. Ja. Meneer Maknak, u was afgelopen zondag al te beluisteren bij mijn collega Frans Pinas. Hij stelde u de vraag of u meeging naar Oostenrijk. U zegt nee, de uitnodiging is expliciet voor meneer B. Kunt u me misschien nog heel even toelichten wat het doel is van de reis naar Oostenrijk? Want dat vind ik wel heel erg spannend eigenlijk. Ja. Nou, ik hoop dat ik het goed kan verwoorden zoals ik het heb begrepen. Al is het maar een beetje. Ja, kijk, er is een internationale uitnodiging uitgevaardigd voor voorzitters van parlementen. En die zijn uitgenodigd om in Wenen aanwezig te zijn, want er zal daar een congres
zich plaatsvinden. En mensen zullen daarin instructies krijgen hoe ze sociaal en maatschappelijk meer steun kunnen geven aan debatten in het assemblee of in het parlement. Dat is heel fijn en daar komen dus heel veel parlementsvoorzitters op af. Ik denk het wel. Ik denk dat niet 200 stuks, denk ik. Maar we krijgen de nodige info van uw collega. Ja, het is van de collega Soetsbali die hier naast me zit, die laat het zien. Het is de vijfde wereldconferentie voor voorzitters van de parlementen die uitgenodigd zijn. In Wenen. En het is gewoon in feite is het een bijeenkomst. Mensen gaan praten over allerlei zaken en ook over terrorisme en terrorismebestrijding. Oké, dat is wel heel belangrijk dat natuurlijk het hoofd van het parlement daar de adequate info en informatie over meekrijgt en zich daarop kan voorbereiden. Ja. Prima, fijn. Dan ben ik blij dat ik dat meekrijg. Meneer Soetsbali, zou ik u nog een vraag mogen stellen? Nou, ik heb geen vraag, ik luister alleen. En wat nodig, dan stek de voorzitter bij. Oké, nou, dan wil ik toch alleen aan u vragen, wat is uw rol vandaag of in het hele geheel? Want ik heb net kennis met u gemaakt. Wat doet u precies met de hele formatie die op bezoek komt naar Nederland? En wat doet u precies voor... hoe bent u betrokken bij de regering van Suriname? Ik ben betrokken door de VP. Ja. En ik ben persoonlijk adviseur ook van de voorzitter. Mm-hmm. Ik ben ook op andere ministeries betrokken bij de overheid. En ik ga naar Wenen naar de voorzitter alleen maar om bepaalde zaken te adviseren dergelijke. Oké, nou prima. Bij deze. Dan weten de luisteraars dat ook. En als ze het dan hebben over meneer Soetsbali, dan weten ze ook wat meneer Soetsbali een beetje doet. Dank u wel. Dus, dank u wel. Dank u wel voor de tijd. Meneer B, ik ga even terug naar u. Hoe kijkt u er nou uit om richting Oostenrijk te gaan? En heeft u daarvoor heel veel nog door moeten nemen? Of u gaat er gewoon naartoe en u kijkt wat er op u afkomt? Zo ga je niet naar een conferentie. we hebben een afdeling internationale betrekking die in contact staat met het secretariaat van IPU. IPU is een wereldforum voor meer dan 100 zoveel parlementen. En die voorzitters komen bij elkaar. U weet, we hebben te maken met een COVID-pandemie. In de afgelopen periode hebben we meer virtueel vergaderd. Verleden jaar is die nieuwe voorzitter gekozen. Dus dit is de eerste keer dat we fysiek bij elkaar komen. Okay. En zo zullen een aantal onderwerpen besproken worden. Want nu, in zo'n COVID-pandemie, moet je leiderschap tonen. En de rol van het parlement is niet te onderschatten. Ja, je moet altijd een parlement hebben, zo'n wetgeving instituut, een controlerend instituut. Dus meer dan ooit is onze rol belangrijk. Ja, en dan komen we bij elkaar om daarover te praten. En dit is de eerste vergadering van de voorzitter, de nieuwe voorzitter die verleden jaar is gekozen. En daar wordt het traject en lijnen uitgezet, hoe verder met elkaar. Maar alles wordt vooraf veel nauwkeurig voorbereid voordat we afreizen. Dat is heel fijn om te horen. Vanuit uw rol als DNA-voorzitter, wat zou uw bijdrage ook kunnen zijn aan het gesprek ook? Wat wilt u aan ervaring delen met uw collega's? Nou, in ieder geval hebben we onze voorbereiding gemaakt om de rol van het Surinaams parlement in deze COVID-crisis met de rest van de parlementen die daar aanwezig zullen zijn te delen. Wat we allemaal hebben gedaan totdat het werk van ons parlement staande heeft kunnen houden. De maatregelen die we moesten invoeren om toch te kunnen vergaderen. Te beginnen met de fysieke zitting van 2 naar 3
rijen, zodat die anderhalf meter in acht moest worden gehouden. Het swabben van mensen voor de vergadering, het promoten van vaccineren van leden, onze live vergaderingen, het sluiten van onze publieke ruimte. Dus dat zijn allemaal zaken die we hebben gedaan. Ondanks die COVID-situatie, dat het werk is blijven voortzetten. Ja, ik kijk daar wat dat betreft een zeer succesvol beleid die jullie hanteren in Suriname. Hoe kijkt u daar zelf naar? Hoe hebben jullie het beleid, ook het vaccinatiebeleid en dergelijke, qua wetgeving, is natuurlijk in de hele wereld tasten. Hoe kijkt u daarnaar? Wat zegt u? Doen jullie het goed in Suriname? Het kan steeds beter, maar we hoeven niet ontevreden te zijn. Op dit moment moeten we ervoor zorgen dat er meer awareness komt. Je hebt bepaalde groepen die vanwege ideologische, religieuze redenen zeggen dat ze niet gevaccineerd willen worden. Wij zeggen op dit moment heb je geen alternatief, dus u mag uw dingen doen, maar wij promoten wat wetenschappelijk is onderbouwd en gepresenteerd aan de samenleving. En als Suriname zijn we ook onderdeel van die wereldgemeenschap. Dus we kunnen het niet anders doen. Dus de regering heeft ervoor gezorgd, ondanks dat er een financiële crisis is, er voldoende vaccinatie mogelijkheden zijn. Compliment daarvoor. En ook keuze. Mogelijkheid. En dat is geweldig, van AstraZeneca tot Pfizer verleden. En ook die uit China. Sinopharm. Sinopharm. Dus dat zijn allemaal vaccins. Moderna zelf zijn te vinden in Suriname. Als ik kijk naar de huidige toestand hier in Nederland, het is moeilijk, maar ik heb gisteren doorgekregen dat, kijk, we hebben hier natuurlijk heel veel steun van de regering gehad, als het gaat om ondernemingen, bedrijven, noem maar op. Nou, die steun die gaat nou ophouden. Hè? Dat wil zeggen dat wij toe zijn aan normalisering van de maatschappij. Er wordt al gesproken over het terugdringen van het anderhalve meter hier in Nederland. Hoe lang denkt u dat Suriname nog nodig heeft om ook weer terug te gaan naar het nieuwe normaal, zeg maar? Ik wil me niet vastpinnen aan tijd, omdat, kijk, we zijn een land in ontwikkeling. Onze tempo is niet hetzelfde als de ontwikkelde landen. Nee, maar ik moet eerlijkheidshalve toegeven dat jullie voor Nederland, waar jullie hadden eerder een mondkapje op en jullie hielden eerder afstand en noem maar op. Dat was hier nogal, een beetje democratie, dus dat is heel lastig hier. Elk land heeft problemen bij de uitoefening van uitvoering van de maatregelen. Dus we kennen allemaal onze zwaktes en sterktes in het systeem. Maar je hebt uitdaging als land en het verschil van land tot land. Nou, laten we ervan uitgaan en hopen ook. En ik kijk ook naar het beleid. Ik moet ook bij deze uit de minister van de gezondheid ook wel voor een jonge gozer om het heel, heel netjes te zeggen, hoor. Een jong man. Vind ik dat hij ontzettend zware taken op zijn schouders heeft gekregen. Kijk, dus, wereldwijd zijn ministers van volksgezondheid nu zwaar onder druk, niet populair. Maar primair gaat het om volksgezondheid, ja. U onderschat het, maar vanuit zijn verantwoordelijkheid moet ervoor zorgen dat die samenleving beschermd wordt. En dat is niet altijd met mooie woorden, niet altijd met mooie plannen. Ook soms moet er impopulaire maatregelen worden genomen. En dat valt niet altijd in goede aarde bij de burgers. Maar uiteindelijk, als het verkeerd loopt, zal de regering verantwoordelijk worden gehouden. Dus daar ligt die spanningsvelden die we met elkaar moeten delen. Maar u heeft natuurlijk ook de volksgezondheid op uw agenda, hè? Ook als voorzitter van de DNA. En dus u staat echt goed achter uw collega. Ja, ik denk dat dit, we hebben het vaker gezegd, is niet iets van coalitie of oppositie. Is iets van het land waar wij allemaal vanuit onze verantwoordelijkheid achter moeten staan.
Oké, mooi. Nou, we toch even over het land hebben. We gaan toch even een zijspoortje maken. De regering was onlangs naar Guyana. Ik heb daar hele mooie beelden van gezien. Ik heb afspraken gezien. Ondertussen is Suriname ook bezig met Brazilië, het Frans-Guyana. Ik moet zeggen, als ik het vanuit hier bekijk, constateer ik dat Suriname ontzettend goed bezig is met buitenlands beleid. Hoe kijkt u daarnaar? Ja, kijk, we hebben... En dan laten we het interne gemorrel even voor wat het is, maar ik heb het expliciet over het buitenlands beleid. Ja, elke regering die komt heeft een bepaalde visie met betrekking tot zijn buitenlands beleid. En deze regering ook. We hebben momenten gehad waar onze focus alleen was Nederland. Ja, vanwege die historische band die we hebben met elkaar. Ja, maar uiteindelijk hebben we een regering gehad die zegt van nee, we gaan onze vleugels uitbreiden. Ja, China. Op een gegeven moment leek het als Suriname een linkse land aan het worden was. Want ja. Cuba, Venezuela en Rusland waren dominant. Nu zegt deze regering regionale integratie en laten we kijken wat de kansen zijn die we met elkaar hebben. En u weet, Suriname en Guyana zijn hotspot nu van olie en gas. Ja. Dus waarom zouden we niet met elkaar moeten werken? Waarom zouden we niet van elkaar moeten leren? Want je staat tegenover grote boys. En die boys zijn geen filantropen, ze zijn gewoon keiharde business komen ze doen. En we hebben geleerd uit de relatie met Alcoa, toen met Bauxite. Ja, we hebben twee grote goud multinational. En dat heeft gemaakt dat we een verleden hebben en we bouwen kennis op. Waardoor de zaak met olie en gas nu anders aangepakt moet worden. Of zodat het land maximaal winst eruit kunnen halen. Is het waar dat de kansen voor Suriname beter liggen eigenlijk dan de kansen zoals Guyana ze ingezet heeft? Want dat heb ik dan ook begrepen. Hè? Dat de president van Guyana, die gaat het ook. Of tenminste de Guyanese experts, media, die geven dat aan. Van, er komt de president van Suriname, die komt naar Guyana. In Suriname hebben ze wat dat betreft hebben dus een betere deal gemaakt als het gaat om oliewinning. Kijk, en hun aandeel daarin. Kijk, voor Guyana was het vrijwel nieuw. Ja, maar u moet begrijpen dat vanaf 1980 we staatsolie hebben. En dus we hebben een stukje ervaring, expertises, die we hebben opgebouwd in 40 plus jaren. Dus dan sta je anders voor tegenover een land met een nieuw sector. Dus ik zeg, nu is het van belang dat beide landen elkaar gaan ondersteunen. Kijken waar fouten zijn gemaakt, zodat hersteld wordt. Ook Guyana heeft gezegd van luister, de nieuwe deals die we gaan sluiten, gaan anders eruit zien. Dus zie daar een kans voor Suriname om ook dat gedeelte mee te nemen. Maar ze kunnen ook afkijken, maar ook expertise samen inzetten. Een belangrijk aspect die besproken is dat van local content. Van lokale ondernemers die wat moeten overhouden van die deals. Juist, alles. Ja, maar laten we het niet beperken, maar Suriname tot Suriname en Guyana tot Guyana. Want het zijn kleine markten. Maar als we samenwerken, hebben we zeker al een punt zoveel miljoen als markt. En dat biedt meer perspectieven dan individueel als markt te opereren. Is dat dan ook een bijzondere drijfveer hè, om die brug te realiseren tussen Suriname en Guyana? Hoe kijkt u daarnaar? Onder andere, maar die droom van die brug is al heel lang. Ook in Zuid-Amerika verband. Ik denk sinds 2014, om Zuid-Amerika te ontsluiten. Ja, maar met die versnelde ontwikkeling in die olie- en gasindustrie denk ik dat het meer dan ooit noodzakelijk is om dat te kunnen doen. Ik begrijp dat, zoals ik uit uw woorden begreep. Maar de man van de straat schreeuwt van met de Nakino, jongen, met de Prezik, waar hij is, Minokayama-brug, toch? Ja, dus dat begrijpt u ook wel. Ja, kijk, we kunnen twee dingen doen. Ik ben helemaal eens met die man van de straat, ja.
We moeten niet opbouwen, want je bouwt die economie op voor de Surinamers zelf. En je moet niet opbouwen en aan het einde, wanneer je een prachtig, geweldig land en een stabiele economie hebt, dan de helft voor je bevolking. Nee, dat gaan we niet moeten doen. Er moet balans zijn. En daarom zeggen we, en ik ben blij dat de regering heeft gezegd van luister, dat van sociaal contract met de vakbeweging en maatschappelijk middenveld moet komen. Want je gaat die zwakkeren in die samenleving, die ondersteuning moeten geven, die bescherming. Ja, op een manier zodat ze mee kunnen gaan. Dat begrijp ik, maar die brug moet je in een duurzame en lange ontwikkelingsplanning, perspectief plaatsen. Absoluut, nee, ja, dat begrijp dus, ik wel. Dus wat moet gebeuren? Er moet balans zijn in die ontwikkelingsstrategie op lange termijn en de burgers die opgevangen moeten worden om uit die crisis te komen. Daar, absoluut zeg ik, er moet balans in komen. Vindt u dat de overheid op dit moment daar degelijk mee bezig is, het sociale beleid? Zijn ze gericht bezig? Ik weet dat de president ook een sociale adviseur heeft. Die vertelde gisteren ook het een en ander in de media. Het duurt de mensen te lang. Wat kunt u daarover vertellen, meneer Beek? Ik ben eens met die mensen die zeggen het duurt te lang. Is een uitdaging voor de regering. Ze hebben een heel mooie startpositie gehad, deze regering, met heel veel schulden, corruptieschandalen en een slecht financiële huishouding. Want een overvolle ambtenaar korps. Dus al die zaken zijn uitdagingen. Veel schulden in de gezondheidszorg. Dus wat moet gebeuren? Men moet ervoor zorgen dat het tempo wordt opgevoerd. Ja? Zodat de mensen snel kunnen worden opgevangen. En het streven is, ik hoorde de president laatst zeggen van eind september komt er wat verlichting. Heb ik gehoord, ja. We hopen echt dat daar serieus naar wordt gewerkt. Okay, nou, in ieder geval moeten we wel aangeven dat een van die belangrijkste zaken die voor de nodige frustratie zorgden, dat is van die koersontwikkeling. Al geruime tijd, een aantal maanden, zien we dat na het loslaten van die koers het stabiel is. En ik denk met die ondersteuning van IMF, want we hebben laatst een financiële injectie gehad voor betalingsbalanssteun, dat die koers redelijk onder controle gehouden kan worden nu. Nou, dat is in ieder geval een vorm van stabiliteit. We gaan even terug naar uw doorreis. Wat verwacht u allemaal vanuit Nederland als extra mooie, waardevolle bagage mee terug te nemen naar Suriname en naar het DNA-gebouw? Ik denk dat het best beantwoord gaat worden aan het einde van mijn periode hier. Want de verwachtingen kunnen er zijn. We hebben wat meetings die we gaan hebben met Suriname ondernemers, een burgemeester, ook politici. Aan het einde gaan we die balans opmaken. Maar gezien die relatie, die warme ontvangst, denken we dat we een positieve bijdrage zullen meenemen. Zal ik met u afspreken dat ik contact met u maak over een tijdje, wanneer u weer mooi, die ondoikbaar. Ja, we staan er altijd open voor. Is goed, ik ga even een hele mooie plaat opzetten en dan hebben we nog een kwartiertje of 20 minuten. Ik had begrepen dat we de telefoonlijnen open zouden zetten, dus ik heb ze open. Maar draai even een mooie plaat, zodat u even tot adem kunt komen. Ja. En dan spreek ik u zo nog even. Dank u wel. Prima. Maar goed, het is een hele, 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 hele mooie plaat. En ik hou van mooie platen. Dus ik zie meneer B. ook ontzettend genieten. Dat is natuurlijk een heel belangrijk deel van het leven is muziek. Hè? En de positiviteit. Mijn collega Dennis Lapar, ben je er nog, Dennis?
Ik ben er nog. Ja, je moet nog aardig wat wachten, hè? Maar goed, gelukkig ben je er nog. Ik ga het even ook aan meneer B even een beetje uitleggen. Dennis en ik hebben een programma hier, dat heet Business Talks, meneer B. Wij zijn heel veel met ondernemers aan het praten, omdat we echt een goed hart voor Suriname hebben. En wij zelf ook heel vaak op en neer zijn geweest, heel veel mensen begeleiden. In het traject, in de private sector vooral. Ja. Mensen die op eigen initiatief naar Suriname gaan daar en hun bedrijven opzetten. En natuurlijk moet niet iedereen bij de overheid aankloppen, maar in de regel zijn er heel veel instituten die redelijk wankel zijn. En daar proberen we dus ook via de radioprogramma's met z'n allen gewoon tot een goede uitwerking te komen. Dennis, ja, twee onderwerpen voor me. Ik luister naar jou. Ja, meneer B, ik heb inderdaad twee onderwerpen. Eén is wel een zwaar onderwerp, maar het moet wel besproken worden. Maar ik zal eerst beginnen met een citaat van een persoon uit Suriname die ik net heb gehad. Ik zal het even voorlezen. En de persoon schrijft: je hoort alleen hoeveel kapitaal de diaspora heeft en hoe goed de diaspora opgeleid is. De persoon geeft aan dat er geen rekening wordt gehouden met de potentie in Suriname. Dit is wat de persoon geschreven heeft met mij. En we hebben vaker interviews gedaan, business talks. En dan zeggen de mensen uit Suriname: we zijn ook goed opgeleid, dus de Surinamers daar. En we willen ook werken. We willen ook wat betekenen, onze ondersteuning geven. Hoe kijkt u hier tegenaan, meneer B? Ik ben helemaal eens met die benadering. Omdat Surinamers inderdaad goed opgeleid zijn. We werken voor het land, we wonen in het land. Maar dat wil niet zeggen dat we onze Surinamers uit het buitenland uitsluiten. Wij hebben gezegd, ons land Suriname moeten we samen, en dat is ongeveer 1 miljoen Surinamers wereldwijd, opbouwen. En dat is door samen te werken. U staat er niet bij stil hoeveel ondersteuning aan weerszijden wordt gegeven aan elkaar. Ja, die mensen vanuit hier die financiële middelen overmaken, gezinnen daar ondersteunen. Maar ook van daaruit de traditionele zaken die worden gestuurd richting Nederland. Maar om te praten over de ontwikkeling van het land, er moet een goede samenspel zijn. Ja, we kunnen niet zeggen dat we niet weten dat het intellect, het niveau in Nederland hoger is. Ja, die mensen worden op een heel ander niveau opgeleid. We kunnen niet zeggen dat we niet weten dat er meer kapitaal hier ligt. Dus wat we moeten doen is wat we daar hebben en wat we hier hebben samenbrengen tot één en te maken tot een succes. Het is geen wedloop, het is geen strijd. Het is samenwerken om uiteindelijk het land op te bouwen. Ja? Andere landen hebben het gedaan. Dus we kunnen het anders doen. Ik vind het jammer wanneer het lijkt alsof Surinamers in Suriname en Surinamers in Nederland soms elkaar aan het bestrijden zijn. Dat moet het niet zijn. Als dat het geval was, laten we vandaag de afspraak maken met elkaar om meer samen te gaan werken. In familieverband, ja, in wijken, buurten, ja, maar ook in organisatie. Dan gaat u zien dat we misschien anderen niet nodig hebben, maar dat Surinamers wereldwijd Surinamers kunnen opbouwen. Prachtig, meneer B. Dennis, mag ik even inhaken? Meneer B, ik ben het helemaal met u eens, ook met Dennis, met de Surinamers in Suriname en de Surinamers in Nederland. Wel zie ik uit levenservaring en uit die ervaring die ik heb met beide landen, dat er natuurlijk een barrière is. En er moet een soort vertaalslag gemaakt worden om die twee groepen bij elkaar te brengen. Ja, ja. En dat is nogal eens in de praktijk best wel lastig. Ja, er is disbalans. Maar wat we moeten doen is een eerlijke evaluatie. Wat hebben die Surinamers hier in Nederland, waarin hebben ze een voorsprong? Ja, dat moeten we vaststellen. Maar waarin hebben die Surinamers daar een voorsprong? Wat zijn de zwaktes? En uiteindelijk moeten we zeggen, binnen een organisatie past iedereen. Maar waarin pas je? En dat zijn de analyses die we moeten gaan maken om te komen tot een geheel.
Zo werkt het ook gewoon in het bedrijfsleven. Precies. Dennis, ga je gang. Ja, meneer B, heel goed geformuleerd. En dat is het punt, hè. Wij, dus, en dan bedoel ik wij, de mensen die al gepensioneerd zijn hier, uit de Surinaamse Nederlanders, die willen graag komen helpen, ondersteunen. Dus niet om de baan over te nemen, want ze komen het gratis doen, ondersteunen om hun kennis en ervaring te delen. Zodat onze broeders en zusters ook kunnen zeggen, oké, zo doen jullie dat in Nederland. Wij doen het hier in Suriname zo. Zodat dat de balans kan vinden wat het beste is voor Suriname. Ja. En vanuit de pool die ik hier heb, zeg, uit de organisatie die ik ook leid, dat is de Stichting Overdracht van Kennis en Ervaring, Nederland-Buitenland. Dan zie je ook dat in de private sector dat goed werkt. Ik stuur de mensen, die helpen het bedrijf, het Surinaamse bedrijfsleven even en dan komen ze terug. Mm-hmm. En ze doen het gratis. Ze vragen geen geld ervoor. Mm-hmm. Wat ze wel vragen, dat is dat ze natuurlijk dat de vliegticket wordt betaald en hun verblijf. Mm-hmm. Maar ze vragen geen geld, geen salaris enzovoort. Vanuit de gedachte die om de overheid ook te helpen op ministeries of zo, zou de overheid ook een beroep kunnen doen op mensen uit de diaspora. Mm-hmm. Maar goed, dat is, u heeft het al geformuleerd en aangegeven en ik heb het even nog even aangevuld. Mm-hmm. Maar de Surinamers daar die nu thuis zitten, en ik heb het echt over de Surinamers in Suriname, die goed zijn opgeleid, die klagen dat ze geen kansen krijgen op de arbeidsmarkt in Suriname. En dat vinden we ook vanuit hier, vinden wij in Nederland het heel jammer dat die mensen niet meedoen. Ik weet niet waaraan het ligt, hoor, meneer B. Ik weet niet, als het zo is, misschien heeft u daarvoor een verklaring, wat die mensen zeggen. Nou, kijk, het enige wat ik denk en vind dat anders is, is de manier van politiek voering. Al geruime tijd hebben we gemerkt dat wanneer een nieuwe regering komt, kaders van de partij die de verkiezing heeft verloren, veelal naar huis worden gestuurd. Ik zeg, en ik probeer daarin een verschil uit te maken, ik heb een organisatie overgenomen die 10 jaren lang onder leiding staat van een voorzitter die uit de NDP kwam. Gelooft u mij? Als u mijn organisatie binnenloopt, gaat u zien dat iedereen nog op zijn post zit. Ik heb gezegd, velen zijn naar mij toegestapt toen ik heb overgenomen van voorzitter. Ik ga bedanken, want ik weet dat u niet met mij gaat willen werken. Ik heb gezegd, nou, daar bent u geen Surinamer. Want als Surinamer moet u werken voor Suriname. Ja, niet voor een politieke organisatie. Ik ken geen NDP, ABOP, VAP of NPS. Ik ken Surinamers. En ik ben er om met iedereen hier samen te werken. Behalve als ik merk dat u niet uit die box denkt. Ja, u bent nog partijpolitiek gehackt. Dan ga ik niet met u kunnen werken natuurlijk. Maar als je mijn protocolteam ziet, verschillende afdelingen. En het zijn mensen van wie ik super trots ben voor de wijze hoe ze zich inzetten, het werk doet. Ja, ik zeg, een paar maanden voor de verkiezingen zijn we weer politiek bezig. Maar ik ben gekomen, ik wil een goede job doen. En ongeacht politieke kleur, religie en zo, werk ik met een ieder. Mijn hoofd policy advisor is meester Soes Bali. Ja, is geen Maron, begrijpt u, maar... Ja, weet ik. Bij mij gaat het om kennis en kunde. Ja, en we moeten eens het verschil moeten uitmaken. En daarvoor ga ik. Ja, ik ben blij dat u dit zo gezegd heeft. Het is ook vastgelegd, meneer B. Dus we zullen vaker afdraaien, hoor. Dit is geweldig. Dit vind ik zo mooi. En dan kom ik dan op het zwaar onderwerp, want het heeft een... Ik weet dat u heel anders denkt dan... maar het probleem is nu... en echt wel, ik noem het een etnisch gedoe. Het etnisch gedoe... en het is niet... in de samenleving in Suriname... ik ben in Suriname opgebracht. Ik ben tot en met mijn 19e jaar in Suriname gebleven. En ik speelde met iedereen.
Ik lette niet op afkomst, of wie als de Creool, een Javaan of een Hindustaan, of een Hindustaan of een noem maar op, een Maron. Want mijn beste vriend is een Maron, weet u wel. En het punt is namelijk, en ik ben zelf geen Hindustaan, hè. Ik lijk op een Hindustaan, maar ik heb Chinees bloed en ik heb Creools bloed en Hindustaans bloed. Maar ik lijk meer op een Hindustaan, ik lijk meer op mijn moeder. Maar het punt is, meneer B, ik zeg ook altijd, mensen moeten niet zeggen, you know a coolie, you know a blakke man, you know a Chinese, Japanese of Chinees. Zeg gewoon toch, jee, you salaman. Maar altijd dat die mensen die scheldwoorden gebruiken. En de scheldwoorden is niet liefkozend bedoeld hoor. Mm-hmm. Het is echt denigrerend bedoeld hoe ze praten over de mensen. En dat moet ophouden, vind ik, in de samenleving. En toen heb ik erover nagedacht. Ik dacht, nu moet het echt dat in feite op scholen, op de basisscholen, terug moeten komen. Want de leerkrachten, de onderwijzers vroegen, moest je geen grappen maken. Je werd gelijk behandeld, je werd gecorrigeerd. Het was heel goed en ook thuis in de opvoeding. Dus je zag de spanning niet. Maar nu is het een... Het lijkt alsof, hoor. Kijk, ik weet namelijk dat Latsman die woorden gebruikt heeft destijds, een jaar geleden, als een Hindustaan president wordt. Het kan nooit, want dan komt er een conflict situatie tussen de Creole en de Hindustaan. Ik vind dat onzin. Ik vind de beste man of de beste vrouw moet op die plek kunnen zitten. Op dit moment heeft een Hindustaan het vertrouwen gehad van de bevolking, hij heeft de meeste stemmen gehad. Dus hij zit op de post, hij is president van het land. Moet hij ook gerespecteerd worden. En de bevolking van Suriname moet dat kunnen accepteren. En als ze kunnen ze accepteren, dan wachten ze tot 2025. Dan kunnen ze weer stemmen op wie ze willen hebben. En kijk, u merkt aan mijn emoties, natuurlijk in mijn stem, dat dit een heel, heel zwaar onderwerp is. En ik spreek namens heel veel mensen. Ik spreek niet namens mezelf. Want het etnisch gedoe neemt steeds ergere vormen aan. En dan zie je ook, en dan, daarom zeg ik ook tegen de Surinaamse Nederlanders hier, jullie wonen in Nederland. Ga niet bellen in programma's in Suriname en doen alsof jullie daar wonen en de proberen op te hitsen. Want dat is niet goed. De Surinamers daar in Suriname, die weten met elkaar om te gaan. Maar je ziet het dat als mensen gaan ophitsen, en ik heb het echt over geschoolde mensen hoor, die praten over racisme dit, racisme dat. Dat er op Bibis heel veel, ze noemen het ook, hè, dat die ministers racistisch zijn. Hè. Ze zeggen 3 ministers in deze regering zijn racistisch. Maar ik geloof het niet, want ik heb zelf onderzoeken gedaan. Ik ga alles na wat u zegt, hè, in het parlement, dat u zelf de mensen heeft aangehouden. Op buitenlandse zaken heb ik ook zitten kijken en daar confronteer ik de mensen mee. Maar goed, ik kom terug naar het etnisch gedoe. Meneer B., echt waar, ik denk zelf dat de politieke leiders, dus van alle partijen, met hun mensen moeten praten. En zeggen juist, we zijn één volk. Luister, Brabant, Sisa, no do this on this morrow. Pak, wij zijn broers en zus van elkaar. Laten ophouden. Anders komt Suriname echt nooit vooruit. Goed, meneer B., wat vindt u hiervan? Is een verantwoordelijkheid van de regering om beleid te maken en los te laten hierop. Ik weet niet als je kent, toen we jong waren, had je de jongensschool en de meisjesschool. Ja? Ik was aan de Sint-Tarsische school en het was een jongensschool. En dan had je de Fatima school, een meisjesschool. Op een gegeven moment is er gezegd, beleid gemaakt, nee, we hebben geen scheiden meer. Zo ook moet er gebeuren met dat stukje van etniciteit. In het verleden is het zo geweest dat we naast elkaar hebben geleefd. Ja, en op basis daarvan is er verdeling geweest. Als je gaat naar district Saramaka, heb je die Hindustanen, Wanika, Nikeri. Als je gaat naar Para, heb je die Afro-Surinamer, Koronië. Dat op die manier is die kolonisator omgaan met ons. Er is geen brug gemaakt om naar elkaar toe te komen. Nu is het onze taak en verantwoordelijkheid om daarin verandering te brengen. Ik
ben blij dat u ook zegt dat er vaak vanuit Nederland Surinamers die hier wonen ook die etnische snaar wordt bespeeld. En dat is uit onderzoek inderdaad vooral op social media het geval. Wat ik hier wil doen, ik wil oproepen om het niet te doen. U bent hier in Nederland, wij Surinamers die daar zijn achtergebleven, we willen met elkaar samenleven in een goed land. En als u terugkomt, moet die bodem zo goed zijn dat het voor u woonbaar blijft. Ja? Dus we hebben geen enkel belang bij dat er etnische onrust komt, omdat op die manier we het land niet gaan kunnen opbouwen. De Surinamers al daar, ik wil een beroep op u doen. Laten we dat pad verlaten. We kunnen zeggen wat we willen, maar de oude politici hebben ervoor gezorgd dat er vrede en rust was. Op de wijze hoe we met elkaar omgingen en zo. Dus laten we dat blijven koesteren. Wij worden als voorbeeld in de wereld als voorbeeld gezien. Dus dat moet zo blijven. Ja, Keizerstraat is een levendige voorbeeld waar mensen die uit het buitenland komen nog steeds zeggen, een synagoge naast een moskee is onkan in de wereld. Wij hebben gepresteerd om dat te doen. Dus Pradanasa, ik roep u op, dit is niet wat we willen. Wat we willen is eenheid en in eenheid het land opbouwen. We hebben een bepaalde politieke constellatie voor 5 jaar gekozen met elkaar. Dat is de kracht van de democratie. Is wordt bij meerderheid bepaald. U hoeft niet eens te zijn ermee, maar leeft u ermee. Na 5 jaren hebt u weer de kans om uw leider te kiezen. En dat hoeft niet op basis van etniciteit te zijn. U geeft vertrouwen omdat u ervan uitgaat dat de leiders die u kiezen in staat zullen zijn het land naar een hoger niveau te tillen. Want het moet woonbaar zijn voor u. Het moet leefbaar zijn. Ja, er moet ontwikkeling kansen zijn voor u als samenleving. En daarom spreekt u uw vertrouwen uit. Dank u wel, meneer B, voor deze prachtige woorden. Ik heb nu verder op dit moment geen vragen meer. Ik heb wel vanuit meneer Palatsing heeft mij gevraagd. Ik weet niet als meneer Ranjan Aklu nog in de studio is. Nee, ja, die zit op kantoor, Dennis. Die zit op kantoor, want meneer Palatsing had graag dat meneer Aklu nog even wat zei. Maar dat kan straks wel als ik neer heb neergelegd. Want ik ga meneer B, nu op dit moment groeten. Ik wens u heel veel succes tijdens uw missie in Nederland en straks in Oostenrijk. Heel veel plezier ook. Geniet ervan ook, meneer B. U heeft het verdiend. U heeft hard gewerkt. Het zijn lange, lange dagen geweest. Ik heb het zitten volgen. Dus rust u goed uit. En bedankt voor de prachtige woorden. Ik wil de meneer Maknak ook nog even groeten. De meneer Maknak, hartelijk, u kent mij wellicht van gezicht. Ik groet u hierbij en meneer Soerbali, ik groet u ook. Heel veel succes ook in Nederland. En heren, ik neem nu afscheid. Ray, ik geef het woord terug aan jou. Ja, dank je. Namens de heren ook allemaal bedankt. Die zijn in gesprek, meneer B. Ja, wij bedanken hem ook voor zijn geweldige bijdrage. Ik denk dat we een kern van diepe bewondering in hebben gevonden voor elkaar en dat we op deze manier met elkaar moeten omgaan. Absoluut. Dankjewel, Dennis. Ik spreek graag je. Meneer B, ik weet dat u een ontzettend druk programma heeft en u moet nog bijkomen, dus ik ga u verontschuldigen bij deze. Mag ik u ook ontzettend veel succes toewensen. Ik ben nogmaals heel vereerd dat u de tweede keer toch weer de gelegenheid heb genomen om ons te woord te staan hier zo. Dus wat dat betreft zijn we vrienden voor het leven, zeg ik maar. En ik zou zeggen, keep up the good job.
En inderdaad, als er één minpunt is, en dat is niet in uw handen, maar ik zou zeggen, laten we proberen zo snel mogelijk ook voor de bevolking van Suriname proberen het land weer een stukje leefbaar te maken. En dat moeten we met z'n allen doen. Ja, we geloven daarin. En dat is de oproep die we plaatsen, om niet aan een kantlijn te staan en kritiek alleen leveren, maar gewoon zeggen van, ik doe mee, ik blijf niet achter. Het is mijn land. Het is ons land en wanneer het iets is van ons allemaal, moeten we allemaal onze schouders onder het werk zetten. Nou, wat dat betreft ben ik blij dat u de keus maakt voor Radio Stavaste. Want wij zijn niet alleen een station die kritiek levert als het moet, maar ook die ook achter de schermen opbouwen bezig is. Ja. Dus, nogmaals, hartelijk dank meneer Maknak, meneer Soetsbali. Meneer Aklu, u ga ik zo meteen nog waarschijnlijk nog even spreken, maar voor dit moment wil ik meneer B. Alle rust gunnen. Dank u wel. Dank u wel. Ja.